Zeeuwen zijn stelliger dan de rest van Nederland. Niet uit de Europese Unie, maar wel een rem op de regels. Dus u vindt dat de boeren niet beperkt moeten worden? Nee, absoluut niet. Nee, absoluut niet. En verder in het Zeeuwse nieuws. Moordenaar van Ischelle gaat in cassatie. En start-up project loopt moeizaam. Goedenavond. In de meeste Europese landen wordt pas op zondag gestemd. Maar wij zijn komende donderdag de eerste. En om te weten wat ze gaan stemmen, hebben een flink aantal Zeeuwen de afgelopen tijd het kieskompas ingevuld. Opvallend resultaat: Zeeuwen willen vooral minder bemoeizucht vanuit Brussel. Op 6 juni gaat Zeeland naar de stembus voor de Europese parlementsverkiezingen. Bent u daar al een beetje mee bezig? Nee, eigenlijk nog niet. Nog niet helemaal, ik moet alleen nog een beetje in gaan verdiepen. Nee, eigenlijk totaal niet. Heel veel nieuws gehad over de landelijke verkiezingen. En Europees nog geen idee wat de bedoeling is, dus we gaan het zien. En het is ook moeilijk hoor, vind ik. Heel moeilijk. Om de keuze voor de juiste partij iets minder moeilijk te maken, hebben veel Zeeuwen het kieskompas ingevuld. Wat opvalt als het gaat over landbouw, zijn veel Zeeuwen stelliger dan de rest van Nederland. 2/3 van Zeeland vindt dat stikstofregels moeten worden versoepeld om te voorkomen dat boerenbedrijven in Nederland stoppen. Hoe denk jij daarover? Ja, op zich mag het denk ik wel versoepeld worden. Ja, dat denk ik wel. Ja, daar ben ik het wel mee eens. Hun moeten ook nog hun ding blijven doen, anders gaan ze allemaal failliet bijvoorbeeld. Ja, eens. Ja. Waar de gemiddelde Nederlander vindt dat boeren strengere regels opgelegd moeten krijgen om de natuur te beschermen, vindt Zeeland dat juist niet. Dus u vindt dat de boeren niet beperkt moeten worden? Nee, absoluut niet. Nee, absoluut niet. Nee. Wat verder opvalt is de stelligheid van Zeeuwen over asielzoekers. Meer dan 3/4 van de Zeeuwen vindt dat Nederland zelf moet kunnen bepalen hoeveel asielzoekers worden toegelaten, ook als andere EU-landen dan meer asielzoekers moeten opvangen. Ja, ik vind dat Nederland dat wel zelf mag bepalen. Ik bedoel, wij staan al heel lang klaar, heel lang helpen wij asielzoekers, al best wel terug in de tijd. En nog steeds doen we dat wel gewoon. Dus ik vind dat wij wel ons best doen en ook zelf mogen bepalen hoeveel wij accepteren, zeg maar, of binnenlaten. Ik vind dat je het zelf moet controleren hoeveel er zijn, maar dat je het als Nederland enige invloed daarop moet kunnen uitoefenen. Niet meer asielzoekers. Ik vind dat Nederland vol genoeg zit. Niet dat ik tegen die mensen ben, maar het is genoeg. Op het gebied van klimaat is Zeeland duidelijk. Bijna 65% van de Zeeuwen vindt dat er geen strengere milieuregels moeten komen in de EU. Er kunnen wel nieuwe regels komen voor het milieu. Maar ik kijk altijd meer zo van, ja, als ik de rest van de wereld zie, bijvoorbeeld naar China, dan denk ik van, hun zijn de grootste. Hun zouden juist iets moeten doen tegen al die milieudingen. Wij zijn echt zo'n klein percentage, dat ik het wel wat minder belangrijk vind voor ons, zeg maar. Zeeuwen willen dus graag de touwtjes in eigen handen houden en voorkomen dat de Europese Unie extra regels oplegt aan Nederland. Opvallend is dan wel dat we geen Nexit willen. 2/3 van de Zeeuwen vindt dat Nederland gewoon in de Europese Unie moet blijven. Komende donderdag is het dus zover. Tot die tijd, en zelfs nog op de dag zelf, kun je dat kieskompas natuurlijk nog raadplegen via onze site omroepzeeland.nl. De Hoge Raad in Den Haag buigt zich binnenkort over de rechtszaak rondom de moord op Ischelle van de Velde uit Oostburg. Sandra H. werd 2 weken geleden in hoger beroep veroordeeld tot 18 jaar celstraf, maar gaat nu in cassatie. De familie van Ischelle laat weten teleurgesteld te zijn. Ze hadden gehoopt het boek definitief te kunnen sluiten. Maar de advocaat van Sandra zegt niet anders te kunnen, omdat er nog steeds wordt uitgegaan van moord en er volgens Sandra sprake is van doodslag. Ischelle van de Velde raakte eind 2020 vermist. Een paar maanden later werd ze in delen teruggevonden in het water bij Retrangement. Ja, grote drama natuurlijk. Ja, dit is wel heel extreem. In het haventje van Arnhemuiden ligt nog steeds de woonboot die afgelopen zaterdagochtend zonk. De bewoonster op leeftijd wist zichzelf maar te nauwernood te redden. Nou, ze hoorde water spoelen, maar toen stond ze met de voet in het water. 112 gebeld, die zei dus gelijk de brandweer, denk ik de brandweer die ze eerst had van... zorg dat je even kleren hebt, ga vooral snel van die boot af. Dus ze staat hier met haar schoenen in de hand en de schoenlepel en de telefoon, dat is alles. Nog even een vestje gepakt. En de rest hangt daar natuurlijk nog. Ja, je kan zeggen, ik loop even naar de voordeur en ik pak een winterjas, maar dat is niet zo handig denk ik meer op het ogenblik. De vrouw is opgevangen in een hotel. Het is nog onduidelijk hoe de woonboot zo snel kon zinken.
de enige manier waarop onze schepen kunnen zinken is dat de waterleiding lekt. Ergens vandaan. Ofwel van die vuilwaterpomp die erin zit, dat afvoersysteem wat dus naar de kant gaat, naar het riool toe, wat alle schepen hebben hier. Maar dan moet je eigenlijk elk jaar wel een keertje openmaken en bijhouden. Maar dat kan zijn natuurlijk helemaal niet, is helemaal niet technisch. En Sjaak, de man die dus net 2,5 maand geleden overleden is, die deed het dan ook wel een beetje, maar die kon ook al helemaal niks meer. En dan wordt het heel lastig. Het binnenhalen van nieuw internationaal talent is belangrijk voor de toekomst van onze economie. Daarom kunnen startende ondernemers uit het buitenland hulp krijgen bij het opzetten van hun bedrijf. Maar in Zeeland wil dat nog niet echt vlotten. In 3 jaar tijd meldde zich pas 1 ondernemer aan, de Iraanse Mo. Mo Kwam komt uit Iran en verblijft sinds 8 maanden in Nederland met zijn gezin. Hij wilde in eerste instantie iets met kruidenthee gaan doen, maar in Nederland kwam hij tot de ontdekking dat hij toch iets anders moest bedenken. I went out to the city, to the market in front of University Gate and different places, and I asked people, what did you do yesterday from the morning up to the evening? And I found out instead of tea, there's a gap in the market to give a natural healthy taste to water, so you can drink enough water during the day. And then it was how I came to the idea of this project. Zijn product bestaat uit zakjes met een mengeling van kruiden die door lokale boeren in Iran worden verbouwd en toegevoegd worden aan water. Maybe water tastes like water for us, and then we can bring a healthy natural taste to the water using nature, gifts from nature, and that's how I do it. Het opzetten van een bedrijf is overigens niet nieuw voor Mo. In Iran had hij ook al een bedrijf dat zich inzette voor lokale boeren. I had a platform in Iran to help small family farmers to sell directly to end consumers, and farmers was rewarded if they switched to sustainable practices. So the platform was somehow a reward for sustainable farmers. And it was after that I thought with myself that we did it in domestic market in a national level. Now we might be able to take it to international markets. Om deel te nemen aan dit initiatief moet je volgens DocWise wel aan een aantal criteria voldoen. Je moet echt een goed idee hebben, je moet ergens mee bezig zijn, een stuk ondergrond hebben. Je moet kunnen motiveren waarom je hier dat wilt doen. Er zijn natuurlijk heel veel mensen die Nederland als een hele mooie bestemming hebben, maar zakelijk daar niet heel ver mee komen. Dat soort dingen proberen we natuurlijk allemaal wel af te dekken. Mo kwam dus door die strenge selectieprocedure en wilde deze uitdaging wel aangaan. I decided to put a budget for it and see how it goes. And if it's the business successful, I will continue. If not, I will get back to my home country. Ik praat erover verder met collega Erik Hollem. Ja, Mo durft het aan. Het is ook altijd spannend om zomaar je eigen bedrijf te beginnen. Maar hij is dus in dit project de enige? Ja, tot nu toe wel. En dat is op zich niet zo vreemd. Je hoorde het. Je moet voldoen aan een aantal criteria. Maar daarnaast moet je ook alles zelf als ondernemer bekostigen. Nou, Mo heeft bijvoorbeeld zo'n €50.000 geïnvesteerd om hier een jaar te verblijven. Ja, dat is natuurlijk niet voor iedere startende buitenlandse ondernemer weggelegd. Nee, dit project, waarom is dat er überhaupt eigenlijk? Nou ja, het aantrekken en behouden van internationaal talent is gewoon heel erg belangrijk voor de Nederlandse economie. Voor nu, maar ook voor in de toekomst. En ook voor de concurrentiepositie van Nederland. En daarom heeft het ministerie van Economische Zaken samen met de Immigratiedienst een visum bedacht voor internationale buitenlandse ondernemers van buiten de EU om hier in Nederland een bedrijfje te starten. Ja, en je krijgt dan dus eigenlijk een verblijfsvergunning voor een jaar. Betekent dat dat je dan daarna ook weer weg moet? Dat mag, dat kan, maar dat hoeft niet. Je hebt namelijk als ondernemer ook de mogelijkheid om nogmaals een verblijfsvergunning aan te vragen voor 2 jaar. Maximaal 2 jaar. Nou, Mo, die weet nog niet of hij terug gaat naar Iran. En zoals hij zelf zegt, dat heeft alles te maken met of hij een goede afzetmarkt weet te creëren voor zijn product. Laten we het hopen. Erik, dank je wel. Een verdachte situatie bij gevangenis Torentijd in Middelburg vanmorgen. De politie wil niet zeggen wat er aan de hand was, maar er vlogen wel gedurende langere tijd een politiehelikopter boven het complex. Bovendien werden verschillende auto's in de omgeving gecontroleerd. De wielerbroers Mick en Tim van Dijken uit Kolijnsplaat hebben de komende tijd hun eigen kasseistrook. De Willem-Polderse dijk bij Geersdijk is omgedoopt tot de Kasdijkenstrook. We zijn natuurlijk ontzettend trots op deze gebroeders die de afgelopen periode hebben laten zien dat ze ontzettend goed, maar ook snel kunnen trappen. Komende donderdag rijdt het peloton van de ZLM Tour over de Kasdijkenstrook. Mick rijdt niet mee, maar Tim van Dijken wel.
Gaat dit bepalend worden donderdag, deze kasseisstruik? Ik zou heel graag ja willen zeggen, maar ik denk het niet. Hij kan zelf bepalen of het lastig wordt, denk ik. Dus ik denk dat hij gewoon, als jij hier nou een streep trekt, dan is het toch lastig genoeg. Ja, Mick. Makkelijk praten als je niet meedoet natuurlijk. Ja. Dan naar miniatuurwalcheren. Wie in Zeeland is daar niet groot mee geworden? Sinds 2009 zijn die miniaturen te zien bij Minimundi aan de rand van Middelburg. Het park staat nog altijd hoog op de lijst van populaire Zeeuwse attracties. Maar positieve recensies zijn de laatste tijd ver te zoeken. Kortom, werk aan de winkel. Met de nieuwe eigenaren aan het roer in Minimundi is het personeel druk bezig om alles spik en span te maken voor de zomer. Sommige miniaturen hebben alleen een schoonmaakbeurt nodig of een likje verf. Andere vragen meer onderhoud. Hier worden de bezoekers bij de ingang van het park ook op gewezen. Wij doen het hele jaar door het onderhoud. Alleen op dit moment kunnen we nu pas buiten omdat het een stuk slecht weer was. Als het regent kan je natuurlijk niet buiten schilderen. In de winterperiode doen wij de kleine huisjes, want die kunnen mee naar binnen. En die gaan dan één voor één naar binnen, worden schoongemaakt, daarna gerestaureerd, alles wat mist en weer geschilderd, zodat ze weer naar buiten kunnen als het mooi weer is. Volgens bezoekers van het park is onderhoud hard nodig. Op internet zijn bijna alleen maar slechte recensies over het park terug te vinden. Vooral de miniaturen zijn slecht onderhouden. Die lezen we natuurlijk wel. Maar zoals je ziet hebben we al heel veel dingen opgeknapt. We zijn er hartstikke druk mee. En ik denk dat je ook moet kijken naar wat er wel gedaan is. Veel mensen spreken ook over achterstallig onderhoud. Nou, is er sinds januari een nieuwe eigenaar? Wordt er nu extra opgeknapt of is er elk jaar al opgeknapt? Er is elk jaar opgeknapt, absoluut. Maar we zijn dit jaar ook extra dingen aan het doen. Zoals je kunt zien bij de attracties, de hele achtbaan is geschilderd. Daarnaast zijn alle wachtruimtes geschilderd, de wensput is geschilderd, alle houtwerk is geschilderd. Dus er wordt echt wel heel veel gedaan. Wanneer verwachten jullie dat dit allemaal af is? Nou, ons streven is zeker dat 1 juli alles er picobello uitziet. Het was toch vooral een beetje grijs vandaag. Maar zeker vanmiddag waren er ook hier en daar een paar opklaringen. Morgen en trouwens ook de dagen daarna is het een afwisseling van zon- en wolkenvelden. En toch blijft het helaas niet helemaal droog. Tot zover het Zeeuwse nieuws van deze maandag 3 juni. Meer natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. En dan vind je trouwens ook dat kieskompas nog, mocht je dat nog willen doen voor donderdag. Ik wens u voor nu nog een heel mooie maandagavond.